To the window of my eyes, I can see the rainy day, sitting in the chair of my cool room, looking for a way to be the one who I am. Chooses to cry for the things I once have known, thinking it will come back and reach my home. It's like a distant face. It's like the shadow on my wall. Something that I can touch, a heavenly as it calls, the shelter of my mind, hides my love and my tear, and I keep on looking for a reason which is not here. To the window of my eyes. Terschelling 1992. Voor de meeste mensen is Terschelling niet meer dan een vakantieeiland. Voor mij niet. Ik ben erheen gegaan omdat er een vacature was op het marine pijlstation. Dat was hartstikke geheim. Het lag dan ook verscholen in de duinen achter een bosrand, dus daar wil ik het eigenlijk niet over hebben. Wat ik wel wil laten zien, dat zijn de herinneringen van een plaats die 5 jaar mijn thuis is geweest. Toen ik op Terschelling kwam, was er nog niet meteen een huis beschikbaar. Ik kwam eerst terecht in pension de Stormvogel in Baai-Duinen. Van mijn werk naar huis was niet zo gek ver. Op Terschelling is niks ver natuurlijk. Maar in plaats van over de weg was het toch het mooiste om over het strand te rijden. Ik heb een 4x4 en ik heb een strandrijdvergunning, dus maak er wel gebruik van. There is a season, turn, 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 and there's time to every purpose. 3 januari 1993. Ik ben gisteren verhuisd van Baai-Duinen, pension de Stormvogel, naar pension Westerwiel van Renske de Haan op Oosterend. Ik heb hier een stuk meer vrijheid. Grote zitkamer, een eethoek, keukenblok, slaapkamer, toilet met douche, een radio en kabel-tv. En een heel mooi uitzicht. Ik zit vlak bij de Bosplaat, maar wel weer ver van mijn werk. Maar dat maakt niet zoveel uit.
half jaar later was het zover. Ik kreeg een van de 10 huizen die de gemeente had gebouwd op Westerschenning. Ik kreeg een huis aan de Longwee, nummer 51. Now is the moment. Now is the time to take you in my arms. Oh yeah, now is the moment. En ondanks dat het bij de overburen een dode boer was, ja, ik woonde tegenover een kerkhof, was het bij de andere buren altijd feest. Het was een leuk ploegje en het kwam ook regelmatig voor dat als ik thuis kwam van het werk, Annette riep: "Hey Hans, je hoeft niet te koken hoor, ik heb de barbecue heet, ik heb opgerekend, dus schuif aan. En als je bier wil, het staat koud." Van? Annette! Niet van Joma, hè? Nee, echt niet. Ook niet. Hold me now, girl, don't say a word. Just hear my heart beat now. Now is the moment. Now is the time to take you in my arms. Whoa, whoa, yeah, now. Oh. Als ik niet hoefde te werken, dan genoot ik van mijn vrijheid. Soms alleen en soms met vrienden. What can I say? She's walking away from what we've seen. What can I do? Still loving you. It's all a dream. How can we hang on to a dream? How can it really be the way it seems? Vasthouden aan mijn dromen, dat deed ik graag. In 1994, tijdens de Vierdaagse van Nijmegen, kwam mijn grootste droom uit. Een jaar later veranderde er veel, heel veel, in mijn huisje. Can it really be the way it seems? What can I say? She's walking away from what we've seen. What can I do? Still loving you. It's all a dream. How can we hang on to a dream? How can it really be the way it seems? How can we hang on to a dream? En aan het einde van datzelfde jaar, 1995, vond op Terschelling de invasie plaats van de Zoelmannen. Kerstmis was weer een familiefeest, waarbij de kilte van de donkere dagen verdween door de warmte van de familie.
Het zal weer vuur worden, het zal weer vuur worden. Ik roek het aan de lucht en de eerste hol doe vlucht. De winter was lang en ik was bang dat nooit meer vuur worden zal. Maar het komt altijd wel goed. Nog even en de scheuvels, ja die kennen weer in het vet. Ik heb ook de zoete kelder houden, alvast in het schuutje zitten, want het zal weer vuur worden. Een ponypitje, ze gram niedig noord het laatste gras. Een rager op dat door in het zuiden hal wat warmer was, maar het zal weer vuur worden. Het zal weer vuur worden, het zal weer vuur worden. Ik roek het aan de lucht en de eerste hol doe vlucht. De winter was lang en ik was bang dat nooit meer vuur worden zal. Maar het komt altijd wel gauw. Het waren niet meer alleen mijn eigen vrienden die langskwamen voor een weekend. Nu ook die van Margriet. Waarvan Ria en Laurens toch wel de kroonspanden en wel hele trouwe gasten waren. Seasons in one day, lying in the depths of your imagination, worlds above and worlds below. The sun shines on the black clouds hanging over the domain. Even when you're feeling warm, the temperature could drop away. Like four seasons in one. Altijd geneigd om even bovenop de brandaris te kijken. Maar daar het is. Het is geen kerk. Het is een vuurtoren. Kijk naar dat bed. Daar, plein. Je hebt een goede dag zeggen. Oh ja, dat bed. Doe even een raampje open. Oh. Welk raampje? Ja, jouw raampje. Oh ja. We gaan weg naar de buurvrouw. De buurvrouw weet nog van niks. Maar de buurvrouw die gaat me nu vertellen hoe het met Saskia, Sylvester en de kleine Demi is. Ja, nou, het is hartstikke goed. Sylvester is hier. Ja. En die gaat dinsdag weer heen naar Saskia toe. En het is 46 centimeter, 1720 gram. En een bos haar, dat hou je niet voor mogelijk. Ja, die heeft pikzwart krullend haar, helemaal vol. En dat terwijl ze 2 maanden te vroeg is? Ja, en ze is 2 centimeter groter dan Michelle, dus zo klein is ze niet. Nee. En wij dachten, nou dat wordt een gevild konijn, maar het is hartstikke, best wel vol, weet je. Het zit er allemaal aan. Het is, ja. Het werkt. Ja, weten Sylvester en Saskia wel hoe het werkt? Weten ze zeker dat het 2 maanden te vroeg is? Ja, echt wel, ja. Ja! Hoe doen jullie dat? De papa! Hé, gefeliciteerd hè Sylvester! Hartstikke mooi! Up the creek and through the mill, like all the things you can't explain. 4 seasons in one day. Blood dries up like rain, like rain. Fills my cup like 4 seasons in one day. Ons stamcafé, Café Lieman. Bij tij en ontij geopend. Met klaverjassen, biljarten en vooral
een lekker fluitje te nemen. En mensen tegen te komen. Eigenaren Wil en Piet. 2 tegenpolen, maar samen. Weet je nou ook alweer hier? De walvis. De walvisvader. De walvis of de walvisvader of de weet ik veel nog wat. In ieder geval hier is het heerlijk om buiten te zitten. In het ondergaande zonnetje. Like 4 seasons in one day. Omdat je zo jong bent als dat je jezelf voelt, werd mijn 40ste verjaardag gevierd met een spelletjesmiddag. Met onder andere steltlopen en waterballonnen prikken. Mijn eigen familie komt natuurlijk ook regelmatig langs. Met de buren Babette en Ted hebben we het ook wel getroffen. Zij kunnen net zo van een Bourgondisch ontbijt genieten als wij dat ook doen. Ik zag nog licht branden, dus kom ik even langs voor een biertje, hoorden wij regelmatig als Babette om 2 uur 's nachts van haar werk afkwam. Het was niet een en al vakantie op het eiland. Er moest ook gewerkt worden. Wat ik er precies deed, ja, dat mag ik dus niet vertellen. Dus laat ik maar zeggen dat ik het gedrag bestudeerde van het pimpelmeisje dat verliefd werd op zijn eigen spiegelbeeld in de ruit waar ik op uitkeek en aankwam vliegen met cadeautjes om een nest te bouwen. Of de talloze konijntjes die er rondhupten. Meestal werkte ik binnen, zoals het hoort, maar zo'n hele enkele keer, als het heel rustig was, ja, dan werkte ik in de zon. Totdat... We've already said goodbye. Since you gotta go, oh, you better go now. Go now. In mei 1997 kwam er een einde aan onze Terschellingendroom. Before you see me cry. Maar niet zonder een afscheid van collega's en buren die inmiddels vrienden waren geworden.